Vandaag wil ik de teleurstellende 1.5.8 versie vervangen door de nieuwste update van de app en kijken wat die meebrengt. Als eerste ga ik de app updaten, dan kijken wat er nieuw is en als laatste een stukje vliegen om te kijken of alles naar behoren werkt. Open de App Store en zoek naar DJI Fly. Open het appscherm en kijk welke versie beschikbaar is. Klik op bijwerken en wacht tot de update klaar is. Klik op open. Klik op profile, settings en kijk of de juiste versie geïnstalleerd is. De DJI 1.5.9. Controleren even of we daar zijn. Onder About, de appversie 1.5.9. Controleren de firmware even. Checking version. Ik ben up-to-date. Dan lopen we even door de menus. Onder Safety. Hier is in deze appversie eigenlijk niets veranderd. Mijn batterijinfo. Advanced settings kijk ik altijd even wat hij moet doen als het signaal compleet lost is. Dan heb ik graag return to home. Control. Hier mag ik altijd graag de gimbal upward rotatie aangeven, dat die boven het 0 graden punt heen kan. En mijn gimbal settings kijk ik altijd even naar of dit ongewijzigd is. Want je hebt wel eens dat die deze automatisch wijzigen bij een update. Phone charging aan en uitschakelen vind ik toch wel prettig. En of mijn EXP settings ongewijzigd zijn voor normaal en sport. En dat is dan camera. Daar is ook niks veranderd. Ik heb mijn histogram er altijd in. Mijn raster, witbalans auto en mijn cache recording en dergelijke. Dat hoef ik allemaal niet. Daar zit niet het grote verschil in. Dat zit hem pas in de besturing van de camera voor foto en video. Rechtsonder. Ik zit nu in videostand. Hij staat in auto. Daarin is ook nog niks veranderd. Als ik op hieronder klik, kan ik hier de resolutie verstellen en het aantal frames per second. Dat is eigenlijk ongewijzigd. En mijn exposure value is nog steeds die slider. Daar kan ik mijn hoeveelheid licht mee vaststellen. De verandering zit hem in de manueel stand. Als ik naar Pro klik, dan zie ik hier een wit lijntje in het midden. Dat geeft een scheidingslijn aan tussen twee instelschermpjes. Ik kan aan de rechterkant klikken. Dan zie ik mijn ISO-waarde die ik kan verstellen. En mijn shutter, mijn sluitersnelheid die ik kan verstellen. En de MM is de gemeten hoeveelheid licht, geeft hij dan weer. Klik ik deze aan, dan kan ik hier mijn witbalans verstellen. En mijn resolutie weer en de hoeveelheid frames per second. Datzelfde kan ik in de fotostand. Als ik naar foto ga, dan zie ik in auto kan ik alleen maar JPG of JPG en RAW kiezen. En mijn exposure value kan ik verstellen. Zo anders is dat in de Pro stand. Daar kan ik aan de rechterkant van het witte lijntje mijn sluitersnelheid, mijn ISO-waarde en mijn sluitersnelheid kan ik veranderen. Daar links van kan ik hier de witbalans verstellen. Ik kan een auto uitschakelen en dan kan ik van heel koel naar heel warm als ik dat wil. En ik kan hem in auto laten staan. Het imageformaat JPG, JPG RAW
of het formaat van de foto 16:9 heb ik hem altijd staan, of 4:3. Daar zit hem het grote verschil in. Het is gewoon handiger geworden. In de videostand op auto, dan ziet het er zo uit. Dus dit zijn de grote wijzigingen in de nieuwe 1.5.9. De 1.5.8 versie leverde veel vriesbeelden op. Ga nou eens kijken hoe deze nieuwe appversie zich gedraagt. Ik vlieg op een hoogte van 36 meter, een paar honderd meter ver weg. Het signaal blijft mooi stabiel, dus dat lijkt in orde te zijn. Hier speel ik wat met de nieuwe schermen die ik in het begin van deze video heb laten zien. De witbalans kan van koelblauw tot warm geel-oranje worden versteld. Meestal laat ik deze in de autostand staan. Ook in de fotostand levert de camera prima resultaten.
Ook in de Pano-mode functioneert de drone zoals verwacht. De drone zet de beelden zelf aan elkaar in JPG, maar als je JPG plus RAW fotografeert, zijn de opnamen ook in DNG-formaat beschikbaar. En kun je naar eigen smaak later stitchen in bijvoorbeeld Lightroom of Photoshop. De quickshots functioneren ook prima. En hier selecteer ik mijzelf met de Subject Scanning aan. Als je dan op het groene plusje klikt, dan is je doel geselecteerd. 3, 2, 1. De drone komt na de dronie netjes terug naar het beginpunt. Dat ziet er allemaal prima uit. Het landen van de drone in de Cine-mode gaat heel precies en voldoet geheel aan de verwachtingen. Voor deze video zijn 2 vluchten gemaakt. In de Air Data app kan de vlucht geheel geanalyseerd worden. Zo kan van de gehele vlucht de signaalsterkte bekeken worden. En hier zijn alle signalen groen en een 100% score. Ook de tweede vlucht ziet er prima uit en geeft een 100% score op de signaalsterkte. Dat is uitstekend. Landing. De DJI Fly App 1.5.9 is daarom geslaagd.